Zo'n oktober hier riet het verkeer al over de nieuwe autodiek bij de Jouwer. Maar de verbindingsdieken eromheen binnen nog volop in ombouw. In de Haskervieldwijk komt een nieuw viaduct over de A-zoon. De betonnen steenders binnen al op het goede plakdel zetten. Het wijdek is intussen 100 meter verderop opgebouwd op grote metalen steenders. Dit is een dek van 1120 ton. Dus 1,1 miljoen kilo. Om 8 uur precies begint het hele gevaarte te rieden. De eerste meters gaan aardig vlug, maar daarna is het centimeterwerk. En al is het gloepende koud, in opperste concentratie wordt er metten, bijstuurd en wegmetten. Dan gaan we nou daar even kijken. Ja, het zijn Elfstedenomstandigheden, zou ik maar zeggen. Maar voor de techniek maakt het net zo voluit voor de kwaliteit van het werk net. En ja, de meesten die hier rondrennen, die hebben hetzelfde water krijgen als wij hier. En dat is gloepende koud. Na een uur al leidt het eerste van 3 delen van het viaduct op zijn plak. De ondernemer is blierd. Ja, absoluut. Ja. En nu netjes afwerken. Eens hier het hele nieuwe knooppunt letterlijk juster kleerwijzen matten. Dat is toch rein en froos net slagen. Maar de bouwmethode die bij dit viaduct toepast wordt, levert tijdwinst op. Op deze manier konden wij en de dekken en de middensteunpunten tegelijk bouwen. En dat levert weer tijdwinst op, zodat we weer wat tijd weer omwinnen kunnen van de tijd die we eerder verlenen hebben. De prognose is nou dat het knooppunt bij de Jouwer eind maaien klaar is.